Nou ja, alle dagen zie je nog voor de televisie en nu is daar een mooie avion is die bijeenkomst hebben. Nou, dat griep je altijd aan. En nu wij dat de spullen binnenkomen in Eindhoven hè, met ledematen en al die dingen meer. Dat griep je altijd aan. En vooral met die mensen die bandit die nog waaien, hè, die hebben orden mee voort. Nou, dat vind ik heel erg slim. Wat dat betreft redt het mij helemaal. Want ik heb dus mijn ouders ik verleden in één keer, maar een auto-ongeluk. En wij hebben dus geen afscheid nemen gekend van hun. Dus ze zijn van hier op oor daarvoor en we hebben ze nooit west jongen. En dat dus, nou ja, dat lukt je wel. Op die manier komt het dan toch weer even dichterbij. Zeker, ja. En dat is bij mij is de 44 jaar verleden. Neffens de gemeente had de familie van de slachtoffers een soort stiepe kregen uit het dorp. Het gaat neffens burgemeester Jager naar omstandigheden goed met de nabesteen. Help van de gemeente had ze kwalijk nedergegaan. Ja, we hebben natuurlijk toen de ramp net gebeurd was veel contact gehad met de familie. We hebben aangeboden daar te helpen waar we konden. Ze hebben daar in het begin even gebruik van gemaakt. Later hebben anderen dat overgenomen. De familierechercheur is daarbij betrokken geweest. En ze weten gewoon dat op het moment dat er wat speelt en wij kunnen helpen, dat we er dan zijn. Een soort inwoners van de gediek heeft naar de betinkingsjongen. Maar neffens gewoon inwoners komt het ijs wat te betiet. Ik had liever gezien dat het een jaar later was. Dan is het mooier. Dan was alles afgewikkeld. Dan waren de onderdelen waren weg, alles was opgeruimd en dan iedereen verwerkt. Nu is het veel te snel daarvoor. Daarna dus bedoel ik. Het is nog niet gesloten bedoeld. Het is nog een open boek. Niet. En de dingen moeten nog onderzocht worden. Na een jaar dan is het een beetje betijd. En dan, na een jaar precies ga je dan een herdenking houden.